Dit is de K-route miljoen reportages oer. De Nijiersrevue van Koortstertille. Als een van de laatste der Mohikanen hoort het dorp de Nijiersrevue in ere. En je snapt net waarom het oren ermee ophouden, want alle jong is de seel aanladen. Oude ambachten verdwijnen als ze net vernaaien. Maar hoe doe je dat? Ambachtslui en designers uit 6 verschillende Europese landen kwamen bij elkaar om het erover te hebben en te experimenteren. En in het Hanemahuis in Haas is een fototentoonstelling over Fiskersvereniging Ons Belang, die 80 jaar bestaat. De K-route is benijd naar de persoonlijke verhalen achter deze schitterende historische fotocollectie. De Nijiersrevue is een zeldzaam fenomeen onder het worden. Op een jaar heeft er hier en in Koortstertille, maar verder eigenlijk nergens meer in Friesland. Dat er in Koortstertille nog in is, dat heeft te danken aan een ploegje schreeuwers die het in februari al beginnen en dan gaan we december hun teksten en hun muziek bij elkaar scharrelen. En dat dan de plaatselijke tennisvereniging Motkrijt, maar de plaatselijke Jeu de Boel vereniging die het uit de klauw rent dat wethouder Matten van der Veen opsletten wordt op het tennisveld, ja, dan heb je stof van een revue. Joeke Kroeze die reizen gaan naar de donkere woorden. Waar ik wat van uitgegaan ben, is de Jeu de Boel club die mij net meer op de tennisvereniging. Nee. Maarten van der Veen is opsluiten daar, dat is al die spul. Ja. En ze wil toch de Jeu de Boel, nou, dan gaat er niks heen. Knippen ze het gas terug, zaklamp, spanning. Nou, dat mag een beetje op de toneel zien. De jachtmassen hadden er ook wel. Ja, de jacht is ook voort. Ja, Ik snap er helemaal niks van. De 12 verenigingen, hetzelfde dwars er nog niet hier heen. Dat vind ik wel zo apart. Nou, dan een stukje lezen, wat vind je ervan? Ja, ik kan maar even aan. Nou. Ja, die hem dat echt? Waar? Wat gebeurt hier? Ik schrik me neer. Help. Stil. Help. Stil. Jij neemt het nog? Dat is maar. Help me. Hallo. Is hier volk? Jij neemt het echt? Ja, ik zit hier. Help me. Verrijken is wethouder Maarten van der Veen. Wat doe je weer? Ja, ik leid je vol, maar dat is meer van een zenuw hoor. Ja, ik zoei me Melly, maar dat is net te lang. Die vent van de tennisclub, maar die had me hier opsluiten. Ik zie dat echt wel. Ja. Dat was goed. Dat het je exact hier kan, dat men eigenlijk net meer praten woord. Het slag me net om de mensen om een tafel te krijgen. Nou, en als Safir is, ja, dat is eigenlijk wel slim. En ik ben al goed om mensen denken, jongen, dit mag net, hè? Dit mag ik net willen. En ja, maar Safir weer het bol. En ja, goed. Als er dan een keer wat is, mijn om tafel oplossen. En net opsluiten. Net opsluiten, hè? en verder weer het mooi item. Want net had Jerk wel van, nou heb ik wel wat voor een eerste revue. Dus nou ja, waar weet. Ik had het net jong, maar ik ben benieuwd. Hallo, is der volk? Ja, ik zit hier. Help me. Verrek, ja. Het is wethouder Matten van der Veen. Ik leid je wel, maar dat is van de zenuw. Ik zou je met Millie tussen de tennisvalk en de Jeu de Boel, maar dat heeft net slagen. En toen had ik 5 keer opsluiten. Had je met zijn primaatje waar je doet, jongens, is beschermd. Zeg je hem nog wel, we moeten hier wij wezen. Ik ben bang. Kom maar, toe. Hoe zei je waar je wijzen? We leden net op een kop skieten door de tennisvolk. Zei het jongen, we laten je net op kop schieten. Oh, Piet, nou op er op Piet Adema? Ja, Piet Adema. Ja, maar ik denk dat er dan een stukje tussen mag wat Piet hier voor, hè? Ja. In het begin van deze revue, toen schreeuwde Pieter Vries uit Drachten altijd deze revue. En maar die kwam plotseling te versterken. En toen zitten we nog met een revue die het al klaar weer, dus die konden we die een maatje. Maar voor daarna hebben we gezegd, ja, we moeten al terug in. En ja, zie je maar eens een schreeuwen, dat is allemaal net klaar. En toen hebben we met je trainen, maar dus de kap binnen was stutsen. En zij stond stien. Ze hebben wat op papier zetten, het is slagen. Dus vandaar nog wel een heel van de keer, denk ik dan.
Ben je hem streng van elkaar? Ja, ik ben streng van elkaar. Daar moest ik vooral aan wennen. En ik geloof, mijn collega's schreeuwen als ik. Maar dan ga je druk aan om een stuk tekstenpapier te krijgen. Daar ben je tevreden mee, want dan ga je zelf ook wel kritisch naar zien. En dan ben je correct 4 klauzen verder en dan zeg je niet van, nou, ik vind niks. Nee. Nou, dan moet je op een hand zetten en op een lippen bieden. Want dan gaat het eigenlijk van, nou, dat als het beter is, dat dan. Ja. Nou, dat heb ik in het begin goed met een raadpraat. Van dat wolven van wat accepteren. Moest het wel steeds kennen? Moest het wel steeds kennen. Hey, en je spelen ik nog maar, dus was je hem straks ook weer op het podium? Ja, zeker. Ja. Ja. Dat is het mooiste wat er is. Ja? Ja? Ja, echt wel. Ja, ja uiteindelijk doen we het wel, ik vind dat wel heel mooi, ja. Ja, ja. Ja, dat is een kick. Dus je wil eigenlijk schreeuwen om ik spelen te kennen eigenlijk. Ja, dat is wel slim met mooi, hè? We schreeuwen nog. Mijn grote droefveer is nou dat we een hele jonge ploeg hebben. Maar al die jonge meisjes en die ben zo enthousiast al jaar. En dat jouwt me wel een bepaalde boost steeds maar om bot terug te gaan. In jouw draagt de politiek het loest. De miljoenen worden zat nog in de broest. Ze kennen wel verjitten, krijgen het net kleer. De culturele aanzet wordt hem echt net meer. Ze kennen er wel voor de hassen slaan. Want midden in de woorden is het van dier te wat. Meestal is binnen 2 uur dan is een festival klaar. Soort mensen toch een lange roer Sinterklaas gedicht. Ja, maar daar ga ik je moeite mee. Dus nee, ik weet het niet. Dat is een tik, daar kan ik niks aan. Waar komt dat bij? Ja, ik weet het niet. Het is aan begonnen. Toen we dat zelf weer opnamen met schreeuwen, toen had ik een cursus die bij Jurjen van der Meer, bij Tresor, leertekst schreeuwen. En daar kwam ik erachter dat ik echt een beetje een gave voor hier, zeg maar. Zeg ze maar. Ja, nou, dat is gewoon zo. Dat ging heel goed. En elke revue schreeuw ik eigenlijk alle festjes. Ieder rondom alle jaren is ze jong. Wij beginnen goed een cultureel verbond. Een yesterbaarlijk baren, gaan wij in het zin. En deze jong is daarvan, steeds maar het begin. Dus meesten maar in prijs, het is saffier. De tille is de culturele wasset van het bier. De revue, iedereen weet het en de meeste mensen komen ook. Maar ze komen ook wel rondom uit Friesland bij. Maar ja, dat is toch wel dat het heel bot in de meerskip is. En daar moet ik rekening mee houden. Ik kan net zeggen van, ik ga alleen maar puur op kwaliteit. Nee, natuurlijk niet. Het gaat om de meerskip. En die meerskip is sterk. En daar moest hij op invoegen, zeg maar. De kwas, zeker zoeken en in het leed past. Spannen in de zes en nemen hem fantast. Winkel met de woorden mij. Wie wil ook kerels en we kunnen nieuwe bouwen. Vrijstop stijgen bij alle mooie vrouwen. Ons vriend van weer op mij houden. Winkel met de woorden mij. Als je door ambacht hebt, dan denk je voort aan het verliezen. Of tenminste aan iets wat we het aan het kwijtraadje binnen. Maar dat hoeft net zo te wezen. Een paar weken geleden kwamen 6 ambachtslui en 6 designers uit 6 verschillende Europese landen bij elkaar in Veenhuizen. Om te zien of ze dat oude ambacht een nieuwe impuls aan konden. Een van de deelnemers is Hannes Skerjon, zoon van Eelke, klompmakker in Noordburgum. Eelke Skerjon, die haast een ierling verstoor, wie ik al op ziek naar vernijing van zijn ambacht. Van de klomp zelf, maar ik van het restmateriaal. Van zijn zoon Hannes hield hetzelfde. Commercieel interessant blijven en aantrekkelijke producten maken. Oost verdwijnt het beroep. Generaties lang wie er geen discussie over de klomp. Het wie een heel gangbaar product. Maar zaken verrooien en daarom is Hannes blij met een initiatief uit Letland voor. Dat longen het 12 ambachtslui en designers uit heel Europa wij vregen nooit te denken over vernijing van haar producten. De klomp zelfs verroren net samen, maar het restmateriaal dek is misschien wel wat mooi.
Het is heel wezenlijk dat je als ambacht vernijn bloot, dan blowen mensen die product, nou ja, dan kerst er nog steeds die ballen mee verzinnen. En ja, voor het voortbesteden van het product zelf en van de ambacht is het wel belangrijk dat het onder eigen bloot en dat mensen het gaan willen. Nou, daar ben je in Friesland er een aantal voorbeelden van bedrijven die er al heel innovatief mee bezig zijn binnen. Als het just naar Tigelaar, Hinderlopen, Pilot en Pilaat. Dat binnen producten die gewoon eigenlijk van oudsher een bepaalde basis hebben. Wat nou terug de combinatie met designers toch even weer vernijing deel zetten. Waardoor het product weer onder de aandacht komt. De klomp zelf, daar hebben ontwerpers als Victor en Rolf al mee dwaande west. Maar hoe serieus mag dat als ambachtsman nemen? En jammer genoeg worden er heel tijd minder gewone klompen verkocht. Hannes stiet nu te jaren met een designer uit Portugal die hem tawiest worden zal voor de taak wat oors te betinken. Ja, met de klompenmakerij hebben we verschillende soorten restafval. En dat is voornamelijk houtafval en zaagsel. Wat we net mee broeken, dat is restafval. Daar hebben we een heel soort van. Mijn heid die had ik wel al je dingen bezocht, maar net zozeer met het afvalhout zelf. Die wie op orenvlakken meer actief. Dus ja, het zou mooi zijn dat we daar dat mijn broer en ik daar een oplossing voor kunnen vinden. Dit is een experiment wat hij eerder maakte met materiaal dat bij de klomp jet. Hout, verven en leer. We gaan nu maar eens naar Veenhuizen, want daar kwamen de ambachtsmeisken en designers bij elkaar. De opdracht die ze kregen via van bestaande materialen een vernijend product maken. How could we make this from an art piece into a design piece? And my question was indeed to you, how do you think we can make it more into a unified design that fits different markets across Europe? If this shape is too perfect, it's compete with production of factories. We zijn begonnen met kennis te maken met mekaars expertise. Monica is kunstenaresse en schildert op zijde. En mijn expertise is dat ik interieurarchitect ben en in functie denk. En die twee dingen vind je samen in deze lamp. Een ontwerper is de laatste jaren gegroeid naar iemand die vooral geestelijk werkt, die met ideeën komt. En een ambachtspersoon is iemand die met de handen werkt. En er is een soort gat ontstaan tussen beiden. Terwijl van oorsprong behoort een ontwerper ook de ambachtelijke kant te hebben. En dat is wat ik zei een beetje uit elkaar gegaan. En wat ik merk nu met deze pressure cooker is dat die twee letterlijk inderdaad het gat weer hebben gevuld. Wij doen dit in een internationale groep, omdat wij door de leadpartner van Letland zijn gevraagd om aan dit project mee te doen. En wij zien dat als provincie Friesland als enorme kans om onze ambacht ook verder te brengen dan alleen Friesland of Nederland. Dus we kunnen van elkaar leren. Ik kom uit Nederland. Ik kom vlakbij Groningen vandaan en zij komt uit Letland. Nou, hoe we hierbij zijn gekomen, omdat we eigenlijk de combinatie wilden maken van glas en textiel. Want zij doet het wel vaak apart, glas of textiel. En ik vond het wel mooi als we een combinatie gaan maken met, ja, in één, dat het één wordt. En dit wordt een soort raam, het is een raamwerk waar het licht straks doorheen komt. En toen brak er wat. Okay. We decided to do something new with wax, to find a new technique by using wax. And then we came up with the idea of painting with wax, creating something between paintings and sculptures. We thought that we could develop a furniture piece out of this material. And then we start to discuss that should be more than a furniture piece. It should have a connection with the original product. Terug de link qua kleur te lezen, maar precies dezelfde kleurstelling als de bekende Scherion klomp. Had het zeg maar wel gelijk de meer culturele
link. We voegen verder niks oorstaat dan dat er normaal bij de klomp gebeurt. Mensen herkennen het gelijk, dus je jouw een stukje identiteit aan het product mee. En dat kan een heel erg meerwaarde wezen. Dat is voor die eigen beeldvorming is dat heel goed om eens een keer een boetensteender daar zelf een spiegel te houden en dan eens even op een andere manier naar je product te zien. En voor mij wie dat zeker goed, omdat ik eigenlijk al mijn eigen kleppen in het bedrijf zelf bezig ben. Wat zou die huid ervan vinden? Oh, ik denk dat het wel mooi hier voelt, ja. Hij wil zeker wel met innovatie, ja. Dat die er zeker. Alleen nog, had er dit product dan even door de holles, jongen. Friesland telt een hele soort Lietzere en middelgrote musea. En dat is wel mooi, want ze vervullen vaak een belangrijke lokale of regionale functie. Het Hannemahuis in Haas is er één van. Omdat de Fiskersvereniging dit hier 80 jaar bestaat, ons belang, kwam er een boek over de geschiedenis van de vereniging en van de waardvisserij. En in het Hannemahuis is nu een fototentoonstelling daarover. Sjoerd Ibema ging op zoek naar de verhalen achter een paar van deze foto's. Hier kan je zien dat is het schutwand. En dan krijg je hier die kom, die is rond. En dan kan ze op die kant erin varen. En dan trekken ze er een zegen in rond. En die brengen ze hier in een vanghok, noemen we dat. Er zat ook een boeim zit eronder. En die zegen die halen ze er hier uit. En dan kan ze de vis eruit scheppen. Zie ik nou toch? Ja, hier met de schepbeugel scheppen ze de vis eruit. We troffen oud-visker Pier Atema en zijn pakencezer Simon Korenstra bij de opening van de tentoonstelling in Haas. Viskers, jong en oud, kwamen al op de foto's over 80 jaar visserij. Met dikke zuidwestelijke wind van Ameland af en Sivko de stoomde, de huis is een stuk op 8 tegen. En Frans had zijn gele oliejasje aan, iedere keer kwam er zo'n bas water over me heen en dan kwam het kopje weer boven. Ja. Hij moest schudden, maar dit kanaal ook. Geweldig, mooi te zien, geweldig. De lol is eraf, wat dat betreft. Ja toch? Ja. We gunnen elkaar nou het licht niet meer in de ogen. In het jubileumboek dat bij de tentoonstelling verschijnde, staan de verhalen van de Verskate families. Ook die van de familie Atema. In 1939 ben ik bij ons vader aan boord gekomen. En toen gingen we helemaal volop op garnalen vissen. Voorheen deden ze hering en de showvis vissen. En dat seizoen dat was eind juni afgelopen. En dan gingen ze garnalen vissen voor de puff, voor de vismeel. Kon jou in jouw tijd er een goed stuk ballen afzien? Nou, de visserij dat had ups en downs, bergen en dalen. Je had regelmatig een dieptepunt, dan was het weer heel slecht en dan leefde dat weer op. Dat is nou nog zo. 2012 was een goed jaar. Wij hebben van het jaar hebben we gewoon een goede prijs gemaakt. En dat komt omdat er toch een weinig aanbod van garnalen was. Er was wat minder te vangen. De vangsten waren wat minder en dan compenseer je dat met de prijs meer dan dat je er meer kilo's vangt. Garnalen, de 3 kleuren in top. Je neemt ze maar mee of je eet ze hierop. Ik denk aan mijn liefje, wat neem ik haar mee? Die kleine juweeltjes zo vers uit de zee. Ben gek op een poontje, op bijting en haal, maar ik hou nog het meest van een broodje garnaal. Mijn vrouw is de stad in, wat koopt ze dan vaak? Mijn liefste, wat heb je een goede smaak. Maar Pier en Simon zagen we nog eens bij de foto's in het Hannemahuis. Dit ben ik. Toen was ik net in dienst, 49. En toen had ons vader dit schip was net klaargemaakt. Er zit ook een gedale drogerij in. En deze Harlingen 89, die heb ik in 54 van Lambertveld gekocht. Want die was een ander schip. En toen ben ik hier voor mijn eigen begonnen. En dit werd toen de Harlingen 22. Ik heb een moeilijke vraag. Wat vind jou nou de mooiste foto die dit keer ging? De mooiste foto? Ja, ik kom daar. En ik wil graag weten waarom. Zie je maar even. Ik weet het wel.
Oh, dan begin ik met die. Ja, want ik heb hier een foto zien en dat is een beeld. Dat heb ik van mezelf, kan ik me erbij bedenken. Want dat ben 3 schepen en dat noemen ze de 3 musketiers. En dat is een foto van oom Johannes en mijn andere opa, Steven, en mijn vader met de oude schip. En dat is van de oude Harlingen 13, van mijn opa Steven. En dat is oom Johannes. En dat vind ik een van de mooiste foto's. Net stonden we bij de Harlingen 23, daar nou. Dat is dit schip. Ja. En dat is de oude Harlingen 20. Dat was een Zeeuwse mosselhenk, die was van zijn vader. En dit is mijn vader. En hij zei Puff is, dat is nog Puff. En hier lezen ze op verplaten dat ze droogd worden. Dat is het schip van Jan Bakker. Dit is mijn broer. Dat is jonge Jan Bakker. En dat is Jaap Wouters. En deze foto die is van een aanzichtkaart van Vlieland. Wij waren dus op vakantie op Vlieland en toen zagen we die aanzichtkaart in de winkel liggen. Ik sta op de kade, een visser die groet. De week duurde lang, maar de vangst maakt het goed. Hij denkt aan zijn liefje, wat neemt haar mee? Die kleine juweeltjes, zo ver zet de zee. Wat is er nou het mooie aan garnalenvisken? Nou, dat was in Oorstiet een vrij beroep. Op een bepaald moment, ik was bij zijn vader aan boord, toen ben ik zetschipper geworden op Harlingen 4. En toen in 1954 kocht ik zelf een scheepje en dan ging je naar de man van het productschap om een vergunning. En dat werd geregeld, want je had altijd zo lang vis, je kreeg een vergunning. En je moest naar het politiebureau om een consent dat je op het wat vissen mocht. Maar vandaag de dag hebben ze zo'n map met papieren. Dus het mooie wat Siebe er nog in zie je, dat weet ik niet. Hij wel, denk ik. Ja, zeker. Nee, maar dat vrije beroep, dat is nog steeds zo. Als we de boot opstappen en we gaan naar zee, dan ben we visserman en dan ben we op jacht naar de garnalen. Ja. Kan je uitleggen hoe dat nou precies gaat met het visje? Nou, ze hebben hier nou de zakken in hangen. Hè? Die laten ze vieren, die komt buiten boord. En dan komt het uit te staan. Dan pikken ze hem hier in een haak dat die helemaal vrij is. En dan doen ze de gieken plat. Dan komen ze. Oh ja. En dan laten ze het op een gegeven moment zakken. Ik ken een gieken plat. En dan kun je de draad vieren en dan kom je op de bodem. Hoe voorkom je nou dat de orenvis maar aan boord komt? Nou, wij vissen met zeefnetten. En dat is eigenlijk een net met wijdere maas en wat erin zit. En die loost op de onderkant loost die de vis. En de garnalen die springen daar doorheen. Oh ja. En die gaan mee aan boord? Ja, die komen in die zak en dat kunnen we aan boord huizen. Maar als wij vis willen eten, dan moeten we het kopen in de winkel, want we vangen geen vis meer. Nee. Gelukkig binnen de garnalen vergees. De tentoonstelling 80 jaar visserij doet het nog rond 24 maart. Van meer vissersverhalen zorg dan op de Facebookpagina van de K-route. Dat is het garnalendag, eet je maar vol. Dit is de K-route. Na weekend dan binnen we er weer en dan hebben we onder oren een reportage van Eurosonic Noorderslag met de band Audio Adam. En we zullen naar de schreeuwer Ate Griepstra. Verder weet ik het nog niet. Bedankt voor het zien. On aan.